Goedenavond en welkom bij het Politbureau, het wekelijkse politieke programma van Omroep Friesland. Uw gast is de nieuwe listloeker van de Partij van de Arbeid in Friesland, Marijke Roskam. Zij maakt de Frieske PvdA weer brengen in het centrum van de macht. Marijke Roskam. Ze is sneunkeersen listloeker voor de komende provinciale verkiezingen. Roskam had geen enkele politieke ondervinding. Hoe slim is dat eens? Ja, dat is eigenlijk wel een vraag die je stellen moet om Marijke Roskam. Welkom in het Politbureau. Dankjewel. Wij dook je nooit, dus ik jong net. Dus mijn vraag aan jou is, als amateur in de politiek, waar begin je aan? Nou, ik denk dat je net spreken kennen van amateur als je duister in al je dossiers doeken weet ik de steden haren met waande had. Je hebt nooit op je stemmen kennen, je hebt nooit in een rie of in een college of wat ik maar zeg. Nee, maar het ging even naar de ondervinding. En het vak van politicus is goed luisteren kennen. En ik denk dat wel wat meer politici goed luisteren maaien naar de meesten, wat haar een echt waande had. Goed vragen stellen kennen, nou daar ben ik al jarenlang goed in. En dat je eigen maatje van de eigen onderwerpen, van bij een boer op het team staan, om het onderwijs in de zorg. Als je dat, die taal bezig je kennen, als je dat weer bij de meesten thuis brengen kennen in begrijpelijke taal. Ja, dan je bent geen amateur, moet je maar zeggen. Nee, Maar je doet ik het ben ook wel mezelf, ja. voor een partij die natuurlijk in een nederklit zit, die het verleden heeft, die het nooit in de oppositie zit in Friesland. Klopt het? Waar stiet Marijke Roskam eigenlijk voor? Nou, ik sting voor die partij die het opkomt van mensen die het betienen willen speggen. Die het mensen die graag dingen dwaan willen. En ze had week in culturele haatstijd dit hier een heel soort mogelijk maken van mensen die het wat wonen in hun dorp, in hun wijk. Die mensen op het schild hijsen en mogelijk maakt te litten, ja, daar steen ik voor. Ik steen net waar een betuttelend vingertje en verheffing, maar wel echt, ja, ik ken zeggen niet van mensen die er wat van maakt willen. Daar reken ik mezelf onder. Ik ben net van de elite en van de universiteit en Hoog-Haarlem en Dijks. Als je wat willen, dan slaagt het. Dat hebben we zelf met Friesland. Ja, dat is ik mijn eigen uitzoeking. Ja, en er moet een heel soort gebeuren. Uw achtergrond is natuurlijk journalist. Je hebt bij Omroep Friesland werken, onder andere BNR. Ja. Daarna voorzitter worden op een heel soort congressen. Ja. Dat is toch wat abstract. En zo zorg ik natuurlijk ook wel een beetje naar de En provincie. die abstractie is ik, meesten hebben dan zo'n idee dat je zo'n congres leerde. Nou ja, je stelde wat meesten voor, je stelde ze een vraag en dat is het weer. Maar dat betekent ik dat ik bij grote accountantkantoren boppen in de verdieping zit en maar meesten praten over volle transparanter wezen op bepaalde zaken. Dat betekent ik dat ik inhield weer om tussen bestuurders van verschillende lagen iets te smeden is, maar meesten die het uniers binnen. Dus een heel soort van mijn werk is onzichtbaar, maar gaat wel degelijk te krijgen maar die duistere politiek. Ja, en het ziekje van verbinding. Het is mooi werk, Jerkje Ruud. Het verzin het. Ik aardig, waarom stap je dan in de goedigheid in de politiek? In die jungle die de politiek is? Ja, daar ben ik ook zo van wasgehouden. Maar ik ben al net nog niks te zien misschien Joet. Ik stap daarin omdat Friesland diep in mijn head zit. En dat ik daar heel lang op praat, dan krijg ik de trainer in de eigen. Maar gewoon heel praktisch. Het is het mooiste plak op Ierde. Dat zou je leermaster Janne Wieske de Vries, ja. hè? Klopt het. Hij houdt ervan, want zij had je ooit een beetje geïntroduceerd bij de Partij van de Arbeid? Nee, daar weet ik al, daar viel ik me al bij thuis. Maar dan voort dadelijk van de kelder op zolder als listloeker. Ja. Dat is wel een stap die net een soort meisje. Nee, en misschien moeten meer mensen dat wel. Want wij willen kiezen als volksvertegenwoordiger. Wij moeten vertellen en weten wat mensen dwaande had. Maar is het wel goed voor de partij om in de del te zetten die het eigenlijk net weet hoe het van Friesland is? Nou, zeker wel hoe het in Friesland is. Om die verhaal uit te maken. Ik ga er nooit in mijn leven beroepspoliticus wezen wilt. Dat dus doe je als ze wel, hè? Misschien, maar in elk geval heb ik net mijn hele leven lang uitstippelen dat het in mijn belang is dat ik in die bankje zit. Dus ik zit hier omdat nou de tijd is, en het is vooral naar 2018 dat we zorgen wat Friesland kan. En dat je mensen wat yield jouwen en podium om dingen te doen, dat er een heel soort mogelijk is. Nou, dat kan ik realiseren, maar een heel soort mensen. En dan is het juist wel seizoen dat je net in je zit die zegt, ik wil voor eigen gewin, ik wil voor de eigen macht, ik wil voor de eigen verdiensten, wil ik hier zitten. Ik zit hier van Friesland net meer in het midden. Heel dienstbaar eigenlijk. Ja. Daar komt het op deel. Jos is wel van, ik zit hier net om de macht, maar uiteindelijk de Partij van de Arbeid is natuurlijk boeten die macht terug te komen. Je kan als partij net nog eens fjouwer hier permitteren om in oppositie. Dus we horen we, Jo Mattie wacht wel weer ompakken. Juist, en daarom had je me vragen wat we willen als Partij van de Arbeid. Ik heb mooi kreunen op het programma en dat je dan dat programma sjurgen, dan sjur je dat elk diet wat wil, zoals ik al zei, ja, die willen we verder brengen. Dus boeren, ondernemers, mensen in de weekenden en in het dorpen die zeggen het is hier het beste plak. Maar het maakt hier ook het beste plak blijven. Maar goed werk, maar goede baan. Politiek is vooral kiezen. Hè? Waar kies ik wel voor en dus waar kies ik net voor? Waar kies je jou, als je nou op het meest bekiel leest, het eerste voor? Werk.
Ja, werk Friesland, als je naar de cijfers just van het Fries Sociaal Planbureau, maar ik van Barbara Baars, maar die kist misschien van de Rabobank, van de Wereld Draait Door. Die trof ik niet en die hier een plaatsje mooi en daar schrok ik heel bot van. En mooi mij honderden oren meesken in die zeel. Die zei, we gaan meesken die bin wat kwad, oplaat. Die hebben een kwade opleiding gehad, meesken die bin lang. Sommige meesken spreken van leeg of heeg, maar daar ben ik net zo van. En meesken niet midden. En die meesken niet midden, die verlennen heel rap hun baan. Die werken bij de bank of die werken in het dienstverlening. Wij krijgen een heel soort baan die het invult willen maken. Maar daar hebben we dan de meesken net voor, want die hebben net die opleiding. En wat doe je dan als stedelid wat een bank, wie die Rabobank zou Yes. beginnen al in het westen, dan mooie vestigings. Er is in Friesland geen plak meer. Dan kan je toch als stedelid een beetje ontwannen om dan Ja, werk te zeker. genereren. Vestigingsklimaat, cultuur, het er een hele grote invloed op. Dus als mensen je zeggen als ze hun bedrijven zetten willen, wil ik weten dat er hier wat reuring is en wat er Maar aan is. de komende, of de vaglende listhoekers nog van wel PvdA, even die hoe zeiden dat ik, hè? Ja, Dat de zeker. krimp weer. De krimp is natuurlijk van heel soort jaren oud al. Zeker. Dat is net zo makkelijk om dat te verhoren. Nee, maar je hebt nou zien, als we zeggen naar de toeristen, mensen weten Friesland te vinden, mensen hebben een oeridee van Friesland als die stugge Friesen en dat het je net het waan is. Dus zij zei die cultuur, dat vestigingsklimaat, dat helpt al heel bot. Maar wat ik helpt is dat we mensen helpen willen. Als je nou net de geschikte opleiding haalt, of wat je toe zitten, een voorbeeld, Jerdijk Verline Wieke van SRV Wijn, ja, die houdt op, die kan het net meer goed krijgen. Ja, die man moet wel geholpen worden. En wie helpt die man dan? Nou, daar is mijn partij voor. We helpen de mensen die de bedel vallen of de drieën bedel te vallen. Die pech of die krijgt de ontsluiting missen. We hebben zo'n soort mensen nog thuis zitten, maar een behinding. Die kind van alles. Ja. Wij vragen mensen, wat is jouw talent? In plaats van, hij je wil je brief stuurt of je sollicitatie. Hoe heeft het Friese College van Deputaire Staten het oude en fjouwer die video zonder het Partij van de Arbeid? Nou, ik jij van een soort meesken, want ik vind het wichtig dat ik mijn eerste luister lees. Maar je het zelf ook volgen of zelf? Ja, ik heb het zelf ook volgen. Wat ik jaar is, ze helpen winkel passen, net meer, net minder. Dus de visie en het grutter, het waren te tinken, zat Janne Wietske dat u zich wel leerd had. En wat we, nou ja, je min lieke cynisch, zoals al die orenmeesken nu Ik ben nooit cynisch, hè, maar ik ben wel sceptisch. Maar Ja, als je zo. op de winkel passen, ik heb de Partij van de Arbeid net een soort jet in de oppositie. Nou, we U zijn hebben het Veengraaide-gebied misschien. Zeker dat initiatief was stellen, maar je net Maar om de schat Dat heeft het dus net helemaal, maar dat is wel een van de Ja. dingen die ik dan beneden bekend. Nou, Voor de rest net zo volgen. oppositie vieren is ik lastig als zo'n partij net heel wat iepensteert. En je hebt zelf ook de term bezig, dichttimmeren. Die partij is net zo ontvankelijk, of die coalitie, voor commentaar of van nieuwe ideeën. Ik merk ook wat oors dat de Partij van de Arbeid toch denkt van nou, moet ik net te bot, want dan hebben we het CDA misschien zien Nou, ik weet het, naast maar die als het partij in Helkel en Als Nederland in de Hette toekomst. Jansen en Douwe Hoogland in Egersjes, dat zijn hele voele PvdA'ers. Ik geloof net dat die daar zitten om alleen nog maar vreun te maken. Die zitten daar om het beste te doen voor Friesland. Jo, neem het 2 zwiergewichten, Ja. die ik al een heel soort ondervinding heb. Ja. Jo, vind je er zelf wel bij passen bij die 2? Ik denk dat een goed team is. En wist, ik vind het net dat dit een pre als die al jarenlang ergens zit. En dat vermeden, dat zei het maar in dat provinciehuis. Staat door we dat jaren, dit is de gebroekelijke gang van zaken. Dan moet er hier en ik van mijn generatie wezen. Die zei waarom doe je hem dingen eigenlijk zo. Ja, je bent zo'n 30, je wil voor die frisse winst zwaar. Aan de andere kant, als je je cv en je carrière of notaris bezorgen, dan heb je een heel soort dingen dienen. En heel soort dingen worden ik net zo heel erg lang. Als wij aanstes, stel je voor op Marijke Roskam stemmen, Ja. stemmen we dan op iemand die we 4 hier of misschien wel 8 hier in de Friese politiek zullen? Misschien 4 hier of 8 hier. Ik mag me eerst maar bewijzen. Ik mag zeggen dat als ik die arena... Dan neem ik jezelf voor om daar een bestendige rol in te spelen? Ik neem mezelf voor om in ieder geval de komende 4 hier en het eerste 8 hier, om daar echt het verschil te maken. Ja. En kan je als deputaire? Ja, tegelijk. Ja. Die wij oefenen. Ja. Misschien, want ik vind als iemand ergens nij op een plek komt, ik ben ervan uitzoeken dat ik het verschil maak ken of zoek er net zitten. Jo, staan er hier voor in elk geval. Ik sta er als hier voor. Maar deputaire. ik moet eerst eens even zien hoe ik dat de komende maand doe. Je moet ook een visie ontwikkelen. Maar die heet En- toch al? Nou, ik heb een visie, maar dat moet horen mensen ik vinden. Heel kwaad. We binnen een partij man elkaar, hè? Ja? Janne Ja. Wietske de Vries, die naam is al neemt. Dat Ja. hij een bestuurder vanzelf. Ja. Je hebt idealist Anita Andriessen hebben Ja. als deputaire hand. Ja. Hokkerlijn zit hij al een beetje. Ik denk dat ik daar het goede midden wel in vinden kan. Politiek wenselijk antwoord, hè? Je leert het snel. Nee, want ik hing mensen die mij goed kennen, die weten dat ik altijd heel nuanceerd ben. Ik zal net gauw roepen, ik weet het als beste. De grootste bedreiging van de mierskip is mensen die het alles zeker weten. Ja. Want je hebt wie ziet net in pacht. Maar je kan wel zeggen, ik hing je in de broekspiepen, ik ben vol op bepaalde zaken. Nou, je hebt een bericht van mij, jongen, we bloot dat yield van Top Dutch. Ben ik hartstikke vol op. Als er yield hoe de balken smieten wordt, dan denk ik dat ken ik naar mensen in die het wat beter broeken kennen.
Maar ik ben hoe zie ik dat zeggen? Meestal kan bij mij elke dag weer op het 10 punten beginnen. Partij van de Arbeid het nou zo'n zitten. Ja. Waar mik je op? Ja, er wordt het getal 10 neemt. Wat neem je zelf? Ik vind het al tol wel mooi. CDA het nou Jochen is de grootste, dus daarmee zo'n je bij in benaming komen als de grootste. Maar ja, je bent er zelf getal nemen dat het heel nog eens zin. We moeten een goede campagne vieren en mensen moeten weten als het nou gaat om een mierskip, werk, natuur, als mensen wat willen in een weekend of in het warpen, dan ben wij hun partij. Oké. Nou, dat is even zien hoe het Gerco van Beek, cartoonist, zoen het naar Marijke Roskam en haar gong in de politieke jungle. Nou, dat had er mij nog nooit maar Tosca's, joh. Dat kan ik voorwezen. Ja? Ja, zeker. Ja. Nou, we wachten dat vol spanning uit. De komende maanden zal sowieso spannend bluwen, wijzen en bluwen. Bedankt Marijke Roskam voor je komst naar het Politbureau. We hopen dat je beschikbaar bent voor dit programma. Zal ik wezen. Ontsaf je deze Politbureau. De komende 2 weken ben we er net. Dan ben we maar Christus 6, 6 januari. Dan ben we er wel weer. Bedankt voor het zien en graag ondan.